Dan gaan sommer net die voorskot met die dub. Dan fokus mense hier bo. Oh, nice, Dave. Push. Nice, dude. Look at the low corners. Attack. In de garage? Ah, Janne, rechts nog van mij. Please lock it, mate. Nice, die kant ook. Die genak. Yes. Kom nog een. En achter ons Stefan kill. Pak hem genak. Nice, my boy, nice. Right to Edward. Bye, shot. Slow. Terug gaan op. Een nade op, pas op, hij is geldzwaar. Knock. Alweer geel. Ja nou hoor. Door die pijpen. Hij deed het voor me. Oké. Oké, best. Even op staan, 50 ik dat is. Lazy. What the fuck happened there? Net een good try. En Mikey's is. Maar slecht. Oh my god. Ricky, Ian! Dat was een krijg. Man. Weg zo. Work. Om net beginnen hadden swim, die kan het. Ik voel een try. 85% en dan 43%. Niet uit doortrainen. Door, ik hier artillery is squire. Zo is dat. Ja, ik ga nog net gelezen en hij ik heb twee ook in mijn naam maar. Dan kwaai weer later. Ik weet wat moet dat Hey, is. fuck. Oh, dat was met try net hier. Accuracy rating Jones to hit with a text. Want er gaat weer een goal draaien. Je staat ook op in die boord. Ja. Kom maar. De fuck was Stoppen de bij boy deze. was die respawn doen. Droppen, spray surfen. Oké, Ga maar daarbij. Dave loop like try line. jij gaat bij ons gaan. Dus dan moet ik daarom al je mates. Ja. Roll je ons please. Stay Nice. down. No? No? Waar is allemaal dit? Een oor. Waar is hij? Nee, dat weet niet. One motherfucker. Hij is op Trek maar heel. met u. Geel. Chris. Kijk maar uit. Kun je daar schieten? Big healing. Nice. What? Waarom? Je genak? Nice. Ben? En die boom. Ga net een eigen droppen. Fuck P90 achter ons ergens. Oké, cheater jou. Wat is die P90 nu?
Fuck, hy was dit een nie. Oh, Wait, maar ek dink jy Huh? is een bo. ek was agteraf geskiet. Of lines uit daar. Een onder die trappe en bo die trappe. Oh fuck, nog een hier achter ons. Iewers. Was dit? Ek het een gekill, soos 2 teams. Fuck. Wait, fuck, kom op dit. Kak. Nee, ek kry waar spawn nou net. Shit, sorry. Man. Nee, is my skuld. Maar is al deur dat ek kan uithardloop. Sê binne my huis. Ah, jou fucking eenvoudige poes. Niet, is nice, dude. Bo in se vloer. Ek net. Oorpop. Shit. Kom nog een Dev. Hy het nou net gesing hy haat jou. Dat was waar, ek haat jou. Ah, as jy las hom. Je weet eens hoe het daar is. Sien nog mense daar over. Ja. Haat jou. Nog. Hier's so close shock, soos. Hy's 'n heavy tag. Ek kruip hier rond. Iemand dood, hè. En lees is 'n fucking onder die gras. Fucking die, you asshat. Ja, 6 skills al. Op je hulp, rechts, dit toch zien op bo. Zeker erop, nee. Fuck, was daar nou een headshot, hè? Oh, die is net iets. Rounds. Lol. Wat? Wat hemzelf doet. Wat zei hij? Nee. Nice. Nice. Wait, zijn maatjes doet genaaid. Oh fuck, een in die rijt is weer op. Boys, ek's nou terug en vir een game hier. Dit is nou waar so 'n appeltjie gaan speel. You enjoy. Nog zit in die rijt, ja. Die boonste raak. Nice. Ja, hij is dood. So boys. Nee, hier. Okay, so close. Waar komen die mensen nou vanaf? Hello? Fuck dit. Die van een random diesels. Lol, bro, ons is bij die dinges is.